Het hevige onweer dat gisteravond en vannacht over onze provincie trok, heeft Limburg grotendeels gespaard. De hulpdiensten waren nochtans op het ergste voorbereid. De Pinksterstorm heeft hier bij ons in Limburg feitelijk weinig last veroorzaakt. Laat ons zeggen dat wij voor onze sector een 30 tot 40-tal oproepen gekregen hebben. En voor Limburg in het hulpcentrum 112 hebben wij een 80-tal oproepen gekregen. Waarvoor zijn jullie opgeroepen geworden? Dus voor onze sector kan ik spreken dat wij 1 blikseminslag hebben gekregen in een woning in de Veldstraat. En dat het voor het overige wateroverlast is, gaande van kelders onder water tot straten die onder water staan. Limburg Proeft was ook een evenement wat op zijn einde liep, net bij het begin van de doortocht van de storm. Nu, daar heeft men preventief het terrein ontruimd, dus daar waren afspraken gemaakt met de ETIAS Arena waar de mensen konden gaan schuilen. Dus dat is vrij vlot verlopen geweest. Jullie hadden rekening gehouden met het ergste scenario? Wij waren voorbereid op het ergste scenario. Wij waren daarin georganiseerd en we hebben feitelijk niet alles moeten toepassen wat wij klaarstaan hadden.